een spook op squallen. Zij hiet dit avontuur van Matten de Moes. En wat dat alle je wut, liet we me gauw eens zien. Matten rint midden in de nacht in het dorp. Het moeske verveelt hem een beetje. Hij had net hier nog maar te bratsen. Na een skofke komt er bij een grut gebouw. Om het gebouw zit een plein van tegels. Op het plein staan de klimrekken. En er is ook een zongebak. Matten is bij de squallen. Maar dat weet het moeske net. Wat zou dit wezen? Huh? Ik vind je wel mooi. Dit is geen bosk. En het is ook net een gewoon huis. Ik zou er wel in willen. Oh, misschien ben het er wel een ruis. Matten rint om een squallen heen. Hij zucht door de ruten. Bij de deur is een lietsgatje. Daar kan het moeske krek terug in. Even later stiet er in het justere gang van een squallen. Wat zal ik nou? Wat zal ik nou? Oh, hier. Hé, een deur. En die deur is ik naar hierpen. Nou, daar kan ik maar in. Matten gaat de klasse in. Hij zucht tafeltjes en stoeltjes. En alle jaar gezellige hoekjes. Maar poppen, boekjes en blokken. En een morgen hing je al je printen. Ineen met Matten leidje. Ja, dat ben ik. Ja, daar hing ik zelfs. Oh, wat heb ik een grote eer. Oh, en binnen dat net letters? Oes. Ja, daar staat de moes. En dat ben ik. Van al dat zien en bratsen wordt Matten savurg. In hoeken met blokken gaat er op een matje lezen. Naast een hege toer. En na een skofke valt de moes in de sleep. Het wordt letter en letter. De zinne komt op en skient in squallen. Matten had neert in de gaten. Op het plein komen jongens en famkes en masters en juffers. Maar Matten jet neert. Hij slipt en hij slipt maar. En als de bellen gaat, slipt er terug. Pas als de bijen de klasse inkomen, schrikt Matten. Maar dan is het te laat. Waar ben ik? Wat heb ik hier? Waar ben ik dan keer? Ik wil je mooi. Ik wil je mooi. Als de zorgen ze mij. De zorgen ze mij. Matten wipt om een hege toer van blokken heen. Och, heden. Zijn stutje rekkert krekt de toer. En maar een klap valt hij om. Het wordt heel stil in de klasse. Waar had er die in? Waar had die toer omsmitten? Maar net een van de bijen had beide blokken toerwest. Nou, master die vindt het maar een neuver spul. Zijn toer valt dus net samen uit hemzelf om, wel? Matten is wijkroept efter een kessen met een grauwe slang erop. Master zet de bijen aan het werk. Jo, dan werken we de hele dag over een heel lieds eigenwijs beestje. De moes. Groep 3 die mij als eerst over de moes lezen en schreeuwen. En de liedste erbij die kan kiezen. Ze maaien een moes verfje, of van een wc-roltje een moesmaatje. En een paar band die maaien ik naar de vlierpuzzel van een moesmaatje. Nou, het werkt dan maar gauw. Wat? Dat is aardig. Het keert je door mij. Wat een moes. Nou, dat vind ik wel mooi. Ja, ik wil je bloeien. Was het weten hoe dit aanrint? Zeg morgen naar deel 2.